Welkom bij Vera D, fitnessoefeningen voor beginners en senioren. Stap op de plaats. Laten we starten met een diep inademing en een uitademing. Diep inademen en een uitademing. Zijlunge. Uitvalspas, rechter en linkerkant, afwisselend rechts en links. Halve, laten we de armen bijnemen. Halve armcirkel op schouderhoogte. Rek naar voren en trek naar achteren. We zijn vertrokken. Fitness voor beginners en senioren. En laatste maal. En een volledige squat. Nog eens. En een rugrol. Rol op. 3 keer. En rol op. 2. En rol op. En rol helemaal naar boven. Schouderrol naar achteren. En stap wijd. En breng de benen in. Zijstaphurk. Om en om rechter en linkerkant. Met een bicepsbuiging. We zijn gestart. Goed bezig. 15 seconden. Zijstaphurk met een beenlift. Hurk, beenlift, hurk, bijeen. En laten we de tegenovergestelde armen uitreiken. Rek uit. Rek uit. Goed zo. Nog 10 seconden. En laatste maal. En hoge knie. Hoge knie. En een stoot naar voren. En stoot. We zijn goed bezig. 15 seconden. Hoge knie. En tap zijwaarts. Handen op je heupen. Maak een vuist. En stoot naar voren. 15 seconden. Stoot schuin voorlangs. En volledige squat. 3 keer. Laatste maal. Rugrol. Rol op. En neutraal. Rol op. Neutraal, rug neutraal en rol op. Laatste maal. Rug neutraal en rol helemaal op. En een schouderrol. Stappen. En laten we terug herbeginnen. Zijstaphurk, squat met bicepsbuiging.
We zijn vertrokken. Nog twee keer. Zijstaphurk. En rek de tegenovergestelde arm op. Nog twee keer. En hoge knie. Hoge knie met stoot naar voren. En tap zijwaarts met stoot voorlangs. En een volledige squat. Goed doorbuigen. Laatste maal en een rugrol. Een rugrol. Twee. Drie, rol helemaal op. Schouderrol naar achteren. Stap wijd. En benen in. Laten we starten met ons volgende oefening. Zijstaphurk met beenzwaai voorlangs. Gekruiste beenzwaai. Ja? Laten we de armen bijnemen. Naar voren en naar achteren. Zijstaphurk, gekruiste beenzwaai. Nog 15 seconden. Voeten bijeen. Wissel van kant. Zijstaphurk met beenzwaai voorlangs. Gekruiste beenzwaai. Armen naar voren en naar achteren. 15 seconden. Vijf, vier, drie, twee. 1. Voeten bijeen. Sumo kniebuiging. Voeten wijd. Schuin naar voren gericht. Buig door je benen. Armen, strek de armen naar voren en in elkaars verlengde diagonaal. Hou vast, hou vol. Is dit te zwaar? Strek je benen. Goed zo. 15 seconden. Hou vol. Laatste maal. Strek de benen. Zelfde oefening, maar met een volledige kniebuiging. Buig en strek. Buig en strek. Laten we de armen bijnemen. Sumo kniebuiging. Met gestrekte armen in elkaars verlengde. Diagonaal. Eigen tempo. Is dit te zwaar? Buig dan minder diep. Of breng je handen op je heupen. 15 seconden. Laatste maal. En schud uit. Laten we nu gaan stretchen, ontspannen.
voeten wijd, tenen schuin naar voren, adem in, adem uit en duik naar voren, adem uit, adem in, strek uit, rijk uit, adem uit, duik naar voren, ontspan, adem in, adem uit. Laatste maal, adem in. Armen zijwaarts omlaag. Dijbeen stretch. Neem een muur of een stoel vast. Ja, neem je broekspijp of enkel vast. Hak naar bil. Kantel je bekken onder. Naar onder toe en buik intrekken. Kantel je bekken onder en buik intrekken. Hou vast. Balans of hou je vast aan een muur, een stoel of een stok. Wissel van been, schud uit. Wissel van been. Hou je vast aan de muur of aan een stoel. Kantel je bekken onder. Trek je navel in. Hak naar bil. Even vasthouden. Laat los. Schouderrol naar achteren. Halve hoofdrol. Kantel je hoofd naar je oor. Halve hoofdrol naar voren. Langzaam, traag. Naar je linkerschouder en terug naar het centrum. Wissel van richting. Kantel het hoofd. Halve hoofdrol naar voren, langzaam. Hoofd naar het centrum. En wissel. Nog twee keer. Laatste maal. Naar het centrum. Schouderstretch. Breng je schouder naar achteren en omlaag. En breng op een uitademing je arm naar je lichaam toe. Lateraal schouderstretch. Ademen. Benen zijn uit het slot. En wissel van kant. Schouderstretch. Naar achteren, omlaag en breng je arm dichter bij je lichaam. Schouderstretch. Zo, dit was het voor vandaag. Fitness voor beginners en senioren. Laten we samen fit en gezond blijven. Tot de volgende. Dag.